Goejoen en welkom bij Bient. Het keertsen in crisis, zou nou ik de PC-voorzitter loet op. Hier aan tafel Jan-Willem van Beem, voorzitter van de keertsvereniging van Dronriep. Hoe wil hij verorien? En wat als je net de stritten meer opdoren? De Oculus-bril, die kan helpen. Aan tafel therapeut Gepke Bauma, bleef dat aanstik Jim. En het is bij Omroep Friesland de Frieske Muziekweek Aast. De reportage van het Huuskamerconcert. En aan tafel bij u jongeres Janneke Brakels. Nou, dit is wel heel schattig, of net? Het is heel lang lien dat ik dat zien heb. Ja? Ja, dat is jeden lien. En hoe is dat om dat met de shin? Nou vind ik het wel schattig, maar ik heb er... Dus de noodtaam dat we weer om. Nou ken ik het waarom. Heb je het jongen, lid wie het gebeuren? Goed. Praat je aan de zaken. Ja, als de voorzitter van de PC zei dat het net goed komt met het keertsen, ja, dan is er toch echt wel wat aan de hand. De PC schreeuwt in een brief aan alle 124 keertsverenigingen en om de KNKB dat het 4 vertoven is en dat er wat veroren weer mat om het spul. Jan-Willem van Beem, voorzitter van de keertsvereniging in Dronriep, een van de grootste keertsclubs van Friesland, vol vuur en drang om te vernijen. Wat was die eerste reactie op de brief? Nou, het verbaasde mij in die zin. Ik wist er net van. En dat hoed ik net, want ik zit net in de PC-commissie. Maar het was wat een bevestiging van wat ik al wat inzetten hebben. En dat er heel veel mensen ziek in binnen de keerswereld om een naaie koers te varen. En ik denk, en in de PC-commissie, daarmee ik en heel veel mensen nog meer, omdat die dat ik vinden. En dat het nou echt nog meer naar voren komt dan ooit. En wat zei het dat nou juist deze brief vanuit de PC komt? Nou, het is wel een signaal. En de PC heeft zich, vind ik, de laatste jaren heel erg ontwikkeld. En ja, dat is echt een serieus signaal. En zij krijgt zo vallen heel veel mensen, wordt er heel veel praten. En waar het denk ik online is dan ik echt een koers varen en ik besluiten en daar maar keuzes maken. En dit signaal is wel krachtig, denk ik. Ja, de mat verloren worden. Dat is duidelijk, dat is het boodschap. Ja. Zien we eens even wat de KNKB ervan zei, want die kreeg de brief ik. Dit is een reactie van Geert Faber bij ons op het Nijsjoet. Wij willen wel eens wat voeden terug bepaalde mensen die het altijd maar over negativiteit. En alles is verkeerd. Maar zo is het niet. Dat mensen moeten daar net in leeuwen. Want de KNKB is bezig om een soort transitie om die boel om te draaien. Wij moeten verder, de maatschappelijke ontwikkelingen hier verder. Dat hoort ik verhoren in Varus Keertsen. Maar daar moeten wij terheen en daar moeten we beslissingen in de orde te nemen. Ja, eigenlijk zou hij ze volgen als wij bin al on de gong. Ja, is ik zo. En ik ben het helemaal mee eens dat we positief blijven matten. En dan ben ik zelf ook. Ik zit vol viewer van het keertsen. Er zijn heel veel mensen, ik mooi mij, die dat vinden. Maar het is wel zo dat er keuzes maken weer matten. En ik heb maar wil die nou net maken dan? Want nou, hij zei, we zijn bezig, we zijn on de gong. Ja, we zijn aan de gang en heel veel wil ik bepraten. Alleen nog heel veel bloot ik hetzelfde. En ik heb daar een stuk geschreven waar ik van denk, ik qua organisatiestructuur wat oorsmat. Dus zit het hem daar dan vooral in, de organisatiestructuur? Want je kunt hebben hoe de wand, je kunt hebben hoe de bal, bezig maar aan de gong. Ja. Maar daar zei ik een stuk organisatie. Ja, organisatie, raad van mandaat heb ik maar neemt. En nogmaals, is een tankrichting. En om dat signaal, ik hetzelfde met de PC-commissie, om dat in de keertwal te brengen. Hè? En bijvoorbeeld op een manier zoals jaren. En dat houdt in dat er geen HB is, geen algemene ledenvergadering. Geen haatbestuur? Nee, het haatbestuur, die leden, de zittende of de naaien die zich kandidaat stellen, die kunnen prima daar in die raad. En dat ben van Sint Burgers, zeg maar van jouw regio's, om het zo maar in te delen. En daarnaast een commercieel platform. En de wand en de bal ben er ik onderdeel van, keertstechnisch. En met name is het een grote spel voor de 120, 124 verenigingen die we nu nog hebben. Waar ik van denk dat we het zien hier misschien er nog maar de helft binnen. En dat die nog volle meer te jaren en samenwerking maken, zowel informeel als formeel. Dus het gaat dan om visie en actie. En met name passie en samenwerken. En maar wat ik net snap is dat er al zo lang op praat wordt. En iedereen wil dan van alle kanten wil. Waar zit dat dan in dat net ik denk wat in Friezen en dat we heel veel gevoelens hebben en na de tijd in de sportkantine vinden wat we vielen. Ik vind zelf, als je wat vindt, dan mag ik maar oplossingen komen, want anders dan zit dat net op. Stekst je nou de nek uit, maar dienplan om te verhoren? Ja, nou, het komt bij mij wel, afgezien van mijn rol bij Cirque de Wal. Keertsvereniging in Dronriep. Ja, en dat gaat hartstikke mooi. Daar ben ik heel trots op hoe het gaat. Alleen het gaat mij, en net hier zozeer om mij in tegendeel, het gaat om keerts in het algemeen.
het seizoen is nou best. Er weer minder bijen geboren, ondanks hier dames zitten die beide zwanger binnen. Ja, je luidt het net. Nee, want je luidt het net. Nou, Maar ze moet al op keertsen. Ja, ze moet op keertsen bij deze. En wij hebben ik fjouwer, dus wij hebben het best ik niet. Maar het is wel zo... Die minder keertstik, dus ja. Oh, nou, dan is het een hele mooie... Nou ja, het is ook een fantastische sport. Laat dat voorop wel stellen. En daar zitten we vol vuur van. Misschien ik zelf wel eens te volle, maar kleer. Het gaat om mensen binnen. En er zijn minder sporten. Vroeger weer keertsen voetbal en nu ben er wat zingen. Er zijn minder bijen geboren. Dat zijn demografisch al redenen dat gevolgen heeft voor elke sport. Maar zou je dan ook krijgen van, het zit hem in dat Friesk eigene van je zegt het wel in de sportkantine, maar wordt het dan te min face-to-face zijn? Vind ik wel. Aan de andere kant is het ik zo. Ik heb dat mensen zich wel jaren laten, want als ze stil zijn, dan vervreemden ze zich van de sport. En dan bereiken wij ze ook niet meer. En het is een Lietse keertsfamilie, 14.000 leden. Het is in Noordoosten en Noordwesten. We willen elkaar wel binnen. En aan de andere kant, als het keuzemakers, het kinderen ik mensen die misschien afvallen. Nou, dat zullen we zien. Alleen ik hoop je mooi en ik mooi dat visiestuk wat ik mooi een aantal mensen besprutsen heb. En verleden week op het ledenbrief een presentatie heb. Mooi signaal van de PC dat er dat ben we de KNKB, we machinaal, dat oppakt wordt. Ja, als ik die brief zal lezen, is het dan ook een beetje tussen de regels toch dat er zeren wordt om de poorten van het bestuur? Nee, want op dit moment hebben we nog 4 bestuursleden. We van 2, die komen toevallig u er riep, per maart tot toen 15 ophouden. Daar ben zich al 2 zich kandidaat stelt voor die vacatures. Aan de andere kant, we hebben al meer dan een jaar geen vacature of geen invulling aan de commerciële zaken, aan hun portefeuille. Aan de andere kant, 14 leden, 4 bestuursleden, ik jou het maar te doen. Dus daar hebben we heel veel respect voor. En dat weet ik nou zelf, omdat ik nou aan de bestuurderskant zit. Maar ik vind maar die raad en ben ongeveer 10 mensen dat er, als we dat verhoren, nogmaals net alleen nog, dat er nog meer en ik goede mensen daarvoor binnen te vinden. Maar we staan nou op die splitsing, hè? Zo uit de voorzitter van de PC. Had er nou niks gebeurd. Is dat dan echt desastreus voor de toekomst? Nou ja, als je eerst bloot, ik bedoel, lien lezen en bal en je laat een wand, dat kun je wel heel gauw. De sport is hartstikke laagdrempelig en familiair. Maar het wil publiek komen, ja. Dat is heel terecht. Dus wij zullen ik wat dwangmaten aan keerstechnisch, dus naast het materiaal, maar ik meer de wandliedser of de napliedser, wat het karakter in de wel wat uitgang. En dat heb ik te maken met de tijd waarin we leven. En de vraag is gewoon, daar ben we machinaal aan het zoeken naar, en dit is dan een richting, vind ik, of vinden wij. Wat een koers kan wezen voor het naaie keers en dat past in de huidige tijd. En maar waarom had het dan toch, dat is dezelfde vraag, maar waarom had het dan toch op deze manier? Waarom kom je er net dan gezamenlijk uit? Waarom had het maar brieven en plan? Ja, nou ik heb contacten gehouden, ik met Geert Faber en ik met Sipke Saagstra, hem ben ik qua contacten gehouden. Ik bedoel, Sipke went het bij mij om mijn hoek. Ja. Dus overleg is er wel. Alleen nog, dit is wel weer nee. En aan de andere kant, iedereen heeft zijn mening en die mag ik respecteren. Feit loopt wel dat het draagvlak van moet komen. En daar ben we nou machinaal mee bezig. En, dan zien en waar is dat draagvlak dan net? Dat maakt nog ondervinden. Want elke hier wel verhoren, toch? Nou, net iedereen. Maar, en ik zeg niet dat elke verbetering of verhoring een verbetering is. Maar het is, we hebben begin begonnen en ik met de PC-commissie. Het is wel tijd dat we op een T-splitsing staan. En dit is daar, denk ik, maar de PC de richting in. En wat zou er dan gebeuren met op die algemene ledenbijeenkomst op 20 november? Dat is ik het krijgt hoe dat visiedocument, neem ik het maar zo populair, en ik de brief van de PC-commissie, hoe die omkomt bij de verenigingen. Want de KNKB binden 120 verenigingen, dat zijn onze leden, dat zijn de leden. En die beslissen ik in hun eigen vergadering, vaak in oktober of november. En daarmee de 20 november op de AFV. En dan zullen we zien hoe dat in die vergadering of de nacht van het winter verrent. Ja. Kwart zijn, de boel wordt nou oppookt en in november moet er wat gebeuren. Er moet wel wat gebeuren, ja. Dank u wel. Ja, we hebben eerder al zien hier in Biens de Oculus-bril. Dat is iets nijs. En aan tafel zit Gepke Bauma, gedragstherapeut bij Rijk. Het behandel- en expertisecentrum van mensen met een behandeling. Jim werkje maar deze nagelnaaie bril. Roelof Lausma het bij hem Delbest. Ja. Waar is het in het filmpje? Wat is het verhaal? Je ziet straks Marissa. Zij is een famke van 21, eigenlijk een jonge vrouw. Zij had een licht verstandelijke beperking en zij had een angststoornis, een sociale fobie. Dus zij is heel erg bang om in drukke ruimtes te wezen, in winkelcentra, met de bus te reizigen, maar ik om in winkels iets te vregen. Hoe kan dat? Nou, zij gang tot haar zoontje gang het redelijk goed op het praktiekonderwijs. En toen kwam ze op het mbo en daar blikte toch dat het heel moeilijk werd. Toen kreeg ze een aantal paniekaanvallen en ze is steeds meer gang vermijden. En meestal mijn sociale fobie, die gaan uiteindelijk steeds meer vermijden.
En ja, toen ging ze van squallen af, ze bleef heel volle thuis, ze kwam er meer naar buiten. We werden heel depressief daarvan Ja. en ja, zij is het eigenlijk ontstaan een Ja. beetje. Nou, zien we dan even zien wat Jim dan met haar en deze bril die hier Ja. op tafel uit doen? Oké, daar schrok ik van. Wat zei je? Daar schrok ik van. Daar schrok je van. Waarom schrok je? Omdat hij heel dichtbij kwam. Hoe hoog is je spanning nu? 8. Een 8. Nou, probeer maar te focussen op je ademhaling. Oké. En probeer maar te denken, ach, ik sta hier maar. Iedereen is met zichzelf bezig. Iedereen komt maar uit de trein. Ja, Ja? Gaan we verder. En hoe hoog is het nu? een 6. Een 6. Wow. Wat vond je ervan? Ja, nog steeds wel een beetje spannend. Omdat je weet dat je daar niet bent en toch elke keer dan als ze dan kijken, dan voel je een beetje ja, ongemakkelijk. En dan denk je van, oh nee, ze kijken. En dan moet ik mezelf herinneren van, het is oké, ze kijken niet echt, ze zijn niet met je bezig. Ja. Ja, Hoe hoog is je spanning nu? 7. En waarom stijgt die? Omdat ik naar hem toe loop. Hallo, weet je ook misschien hoe laat het is? Ja hoor, het is vlak over 3. Oké, bedankt. Dan blijft even extra lang kijken, hè? Ja, je programmeert eigenlijk zo opnieuw stapje voor stapje om weer in de maatschappij te komen en onder de mensen te zijn. En ja, gewoon weer opnieuw te denken eigenlijk. Want toen ik hier net aan begon, dacht ik van, oh, dit ga ik nooit doen. Ik zou nooit alleen met de bus gaan. En toch heb je het gedaan en dan denk ik van, wauw. Ja, wauw, want ze is maar de bus naar Leeuwarden voor de reportage, hè? Klopt. Ja. Ja, dan heb je een hele stap voor haar. Ja. Komt dat dan echt terug dit soort sessies? Ik ben al oorlijk met haar bezig. Ja. En zij wie al een heel stuk. Of een heel stuk verder dan toen we begonnen waren. En ze hier eigenlijk een hele terugval. Dus wie wel aan het vermijden gang. En toen hebben we een paar sessies met de bril werkt. En daar terug dwarden ze wel weer. En waar zitten dat dan in? Hè? Want je kan ik gewoon zeggen van, nou, ik neem haar mooi en begin echt nooit dat station. Ja, dat ken ik. En dat doen we ik wel. Dat dienen we in het verleden toen we die bril hier dienen we dat ik wel. Maar dat is best wel arbeidsintensief. Hè? Dan maken Ja. alle cliënten mij. En naar Grains bijvoorbeeld in dit geval. Of naar Ljouwert. En dat is voor haar al heel moeilijk. Het mooie is dat ik het nou maar haar in een keer met doen kan. Dus ik hel je de stad als het weer waren in de therapieruimte. En dat is vertrouwd. Precies, dat is veilig voor haar, dat is vertrouwd. En dan dwat ze volle sneller toch op in auto stappen. En dat is natuurlijk wel mooi, want ze zei het zelf ik van... ik weet ergens wel dat het net echt is, maar het viel wel. En de spanning die rint ik echt op. Juist haar ik blozen en reed worden. Ja. Dus ja, dat op die een of andere manier werkt dat dus toch. Zit er een nadeel noemen? Ik had ze nog net echt ontdekt, dus is ik dat heel snel. Wat is dat net, Grutte? Absoluut. Nou, als dan alsnog Ja, helemaal niet echt. ja. En was het eigenlijk dus maar meestal mijn angststoornis is dat we een angsthierarchie opstellen. En dan, dat is een soort stappenplan. Dus op stap 1 komt het minst enge, was de dwaammas. Ja. En op stap 10 komt het allerengste. Dus de bril is eigenlijk een methode om een aantal stappen te nemen in dat hele proces. En soms, toen we de bril nog net hier, merkte ik dat het van stap 2 naar stap 8 heel moeilijk weer om daar te komen. Dus ze worden lietser. Ze worden lietser en makkelijker. En het is voor hun veiliger dat we erbij binnen. En ik kan direct feedback aan. Hè, En kist ik direct stoppen als het Ja. helemaal Ja. te spannend wordt? Ja. Waarom moest zij je graag om deze reportage mooi doen? Ik denk dat het voor haar eigenlijk een soort van exposure weer. Dat ze zoiets hier van, nou, die stap wil ik nou wel nemen. En Ja. ik om oren zien te leren hoe dat werkt met een bril en hoe dat is als een sociale fobie haast. Ja. Ja, Komt het vaak voor? ja, Maar grote geval, want je door het er dan niet meer uit. klopt. En dat is eigenlijk wat bij die sociale fobie ja, dat mensen hun angsten uit de wijk in. Dus ze gaan vermijden. En daardoor rijdt ze in een sociale isolement. En zeker mensen met een licht verstandelijke beperking zullen we dat heel vaak. Broek je hem nog voor orenzaken? Ja, ik wil voor paniek onvallen of voor specifieke fobieën. Dus we gaan nou, mijn collega die had een cliënt die is heel erg bang voor wespen. Ja? En nou ja, zelf vindt ze het net zo prettig om daar natuurlijk naar te gaan. Dus ja, dan kan ze dat ik heel mooi filmpjes opnemen
Dus de bedoeling is dat we straks zelf een camera hebben en dat we heel veel materiaal filmen kennen. En dat erin stopje kennen. Ja, dan mag een oor dat even een filmpje van die Westland, denk ik. Precies. Ja. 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 Dank u wel en succes dan ik mooi. Dank u wel. Ja, het is Frieske muziekweekend en we gaan elke morgen op een paard met Frieske artiesten voor huiskamerconcerten. Joet is dat met Sake Hielkema, bekend van de Howdy Boys, de Gong van Zaken en Beukema. We starten uw Commardel Tour Joet in Spannem. Maar er is nog net iemand op locatie. Nee, dat moet er net in, joh. Ze ben je druk aan het verbouwen met de Tjerken in Spannem. Ja, wie gaat? Krijg wekker. Daar koen ze wel wat muziek bij broeken. Ik denk het meeste nog aan die. Het meeste nog aan die. Ik denk het meeste nog aan die. Als ik gewone dingen doe. Dan zit er 50 meter verderop nog een ploeg die in het dorpshuis dwand is met een verbouwing. Alweer vol met mensen. Al die mensen die hut ontwerp binnen. Spannem wordt ze wat hielendal verbouwd, lijkt het wel. Ik deel mijn leven met de blues. Kist ik weer stemmen op een van de noemers van zaken voor de Frieske Top 100 op friesketop100.nl. De top 100, dat is nog steeds een onbetreden terrein, zeg maar. Dat vind ik best jammer. Dan ben we ongekomen in Wommels en op ziek naar vrouw Valkema. Die werd 74. Zaken denkt al dat dit vrouw Valkema is. Net 74. En ze zou zelf krijgen al van zo naar de kapper vanmorgen te zien. Dus dat kwam me natuurlijk helemaal net uit. Want ik zou haar verrassen. Ja, ik zou de kapper. Maar die zakkolant is zo. Nou, dat ruilen we mooi in. Het is allemaal Valkema. In de gloria, in de gloria. Zuiderplein, wat was ik klein. Zuiderplein, wat was het fijn. Na school, eten, slapen en speulen was alles wat er was. Okay. Heel mooi. Die hele verrassing van me. Nou, mooi. Heel erg bedankt. Was u zegt Tusa, commardel.nl. Ja, als je nog meer zien willen, als die dame voor die vlaggetjes komt bij Leek, dan op uw site. En wil je nou Johannes Riepma bij het thuis? Like ons dan op Facebook en waarwit komt er sneun dan wel bij het thuis. Ja, Janneke Brakels, doe hast dat vliegen hier die en de begon ze krekkeloe te vertellen. Die was hartstikke leuk, of nee? Ja, dat was zo leuk. Ik zei het al, we eindigen. Ik geloof dat het bij Talent weer. En wie de meesten natuurlijk helemaal enthousiast. En er waren op dat tijd werden er live, kwam het op radio. Ja, ja. En dan zie je die een heel enthousiast meute. Nou ja, meute. Ja, dat weet ik nog wel, jongen. ja. Ja, echt mooi. En iedereen lag helemaal dubbel. Maar ik moest terugzongen. Dus dat doe je fantastisch. Ja. Heel wat oors werd als de tournee die schreef die in het Noord-Nederlands Orkest, de ABBA-tour. Ja. Maar de dames van Lois Lane. Ja. Grut, theatraal, gaat het hele land terug. Ja. Hoe wie dat? Die fantastisch. Ja. Wij kregen de reprise gewoon in april, de eerste concerten en in september weer de reprise. En, ja, fantastisch. Wat doet Zo Sleven? leuk. Wat doet Sleven? Ja, ik denk wel dit. Ja. Ja. Dan ben ik zelf op scherp en dat vind ik heel lekker. Ja. Ja, wie het echt uitdagend? Nou ja, eigenlijk wel. Ja, moest weer en dan meerdere partijen uitschreeuwen, moest we lezen, het wie best heeg. Het is heel intensief en En dan ja. Horst, het is echt van ABBA. Heb ik me vertellen? Ik moet wel zeggen, ik begin wel weer wat meer te, bent wel meer waarderen gaan. Ja. Omdat, ja, het ben wel echt, de wie in die site ben echt allerlei kunstwerkjes en dat is wel een beetje zo. Ja. Nog wat oors. Daar ben ik op te nemen maar die band, Janice. Zullen we daar even een shit? I'm singing this song for you. Alone in the field where a battle was lost. Smoke rising up and as I open my eyes. Nou, doe kiest echt alles. Ik vind verschillende dingen Ja. heel leuk, ja. En heeft dan ik iets van, er is één ding daar wil ik mee op focussen, of zit hem dat juist in al die verschillende dingen? Ja, eigenlijk wel. En het luidt er ook een beetje aan wat op dat moment in West even alles in gooien moest, alle energie. Zoals maar de ABBA-concerten heb ik wel zwaar dat ik de rest even gaan liet en wie ik daar helemaal in mijn ABBA kon. Ja,
Maar ja, lesjan voor mijn zangschool vind ik heel erg leuk. En ik ken zo volle energie Jan onder leerlingen op het moment dat ik zelf lekker bezig ben. Dus het heeft ook wel nodig. Ja. En nou, een van die nijste projecten is de Frieske Ben-app. Ja. Vertel. Oh, zo leuk. 15 bennenveskes hebben we op nij opgenomen. Cor Bakker die het de toetsen op de vleugel inspelen. Echt, die man kan zo mooi spelen. En ik heb zong. Project van AFOEK is het? Ja, van AFOEK. Ik heb mocht 5 nieuwe veskes schreeuwen. Er binnen 5 hertaald vanuit het Nederlands. Binnen nou Friese versies maken en Frieske, de veskes zoals Suzanne Poppen. En, ja. Zongst ook van die band vroeger? Nee, ik alleen maar dat ze voor mij jongen. Het muzikale is er meer van mij, mag ik eerlijk zeggen. Is het creatieve, maar de veskes en K3, de jongste is 5. Ja, dan gaat het wel om, ja. K3, K3 is ook net in het Fries nog, hè? Nee, nog net. Dus. Hey, goed idee. Hey. Ja, nou, doe maar net. Zongst ook voor de band? Of? Ja, wij zongen het Ja, wat Frieske veskes in? Nou, toch ik meer Nederlands. Ja, dus er is best wel veel. Er moet nog wat komen. Ja. Dit is echt voor de liedjes. En hoe werkt dat? Volgens mij wordt het prachtig. Want er komen 3 ziekplaten moet ik zeggen. En vanuit daar kan je gewoon omklikken. En dan plopt er een filmpje naar voren. Dus we hebben filmpjes naam, maken waar dan zitten spelen. En ik ben het dan uitbeelden en ontwalen. Het is echt voor de liedjes. Het is echt voor de liedjes. Ja. Ja. Heb je zelf geschreven? Ik heb 5 zelf geschreven. Ja. En zou het nou net leuk zijn als je dan even een veske jongt? Voor de baby's in aantocht. Dan moet je hem zo thuis wel jongen, hè? Ja, maar je thuis wel jongen. Doe ik hem, Willem? Ja, nooit. Dan maak ik even... Dan doe ik doenske. Ja. En je maaien natuurlijk best mooi van. Want daarvoor is het skreun. Het wie een bewegingsveske. Als dat wat makkelijk mooi te doen is. Oké, let op. Ik doe een stap naar voren, met mijn linkervoet. Dan zwaai ik met mijn rechterhand, want dat ken ik al goed. Ik schotje met mijn heupen, een zakje naar de groen. Als laatste van dit doenske draai ik in het roen. Ik doe een stap naar voren, met mijn linkervoet. Dan zwaai ik met mijn rechterhand, want dat ken ik al goed. Ik schotje met mijn heupen, een zakje naar de groen. Als laatste van dit doenske draai ik in het roen. En ik heb het zo lang terug in, als het maar rust. Tot ze erbij omvallen. Hey, ja. Hartstikke leuk. Wanneer kun je die app downloaden? In het najaar komt u het. Ja. Toch januari, maar nou weet ik dat net zeker. Nee, Als het goed kom je is nog wel even op waarom. Ja. En wanneer binnen veskes al te beluisteren? Als de app uitkomt en snijn, dan is de Heitemembeurs of de gezinsbeurs. Ja? En we zullen al een peer, tegenwoordig ziet ze broers, maar zullen een peer veskes jong op het Heitememplein. Ja, nou misschien nog een leuke tip. Een leuke tip. Van Ja. Daar ken je hem alvast in, hè? Dan kan je hem vast mooi doen. Ja, op het podium. Is jongen. Ja. Dank u wel. Nou, ik toch eens een keer ik maar 4 meisjes op tafel zitten. De techniek maar zei ze dat dat net kind, maar dat kan wel. Succes, dames. Ik mooi de rest van wat nog komen gaat. Dank je wel. En succes ik mooi de ledengeerkomst op 20 november. Dank je. Dit wie Biens. Morgen is er weer een nieuwe aflevering dan. Weer met Arjen de Boer en Reinoud van Vangrail. Nog een gezellig joe.